Welkom terug. Heel hartelijk welkom, dominee Terpstra. Dank u wel. U heeft iets voorbereid en dat wilt u graag met ons delen. Zou u eerst willen beginnen met gebed? Zeker. Met ons? Trouwe Heer in de hemel, wij komen tot u. Wij begroeten ook deze dag als een geschenk van u. En wij danken u, Heer, dat we opnieuw samen mogen zijn rondom uw woord. We bidden u om uw onmisbare zegen in het spreken en in het luisteren. Wilt u ons nabij zijn? Dat ook door deze uitzending heen, Heer, velen mogen worden bereikt. Om Jezus wil. Amen. We doen de Bijbel openen bij 1 Samuel 3. En ik begin met lezen vanaf het eerste vers van 1 Samuel 3. En de jonge Samuel diende de Heere onder het toezicht van Eli. Het woord van de Heere was schaars in die dagen. Er kwam geen visioen openbaar. Het gebeurde op zekere dag toen Eli op zijn slaapplaats lag. Zijn ogen begonnen zwak te worden, zodat hij niet meer kon zien. En toen ook Samuel zich te slapen gelegd had, voordat de lamp van God gedoofd werd in de tempel van de Heere waar de ark van God was, dat de Heere Samuel riep en hij zei, zie, hier ben ik. Hij snelde naar Eli en zei, zie, hier ben ik, want u hebt mij geroepen. Maar die zei, ik heb u niet geroepen. Ga terug en ga weer liggen. En hij ging weg en ging weer liggen. Toen riep de Heere Samuel opnieuw. Samuel stond op, ging naar Eli en zei, zie, hier ben ik, want u hebt mij geroepen. Hij zei echter, ik heb niet geroepen, mijn zoon. Ga terug en ga weer liggen. Nu kende Samuel de Heere nog niet. Het woord van de Heere was nog niet aan hem geopenbaard. Toen riep de Heere Samuel opnieuw voor de derde keer en hij stond op, ging naar Eli en zei, hier ben ik, want u hebt mij geroepen. Toen begreep Eli dat de Heere de jongen riep. Daarom zei Eli tegen Samuel, ga weer terug en ga liggen. Wanneer het gebeurt dat hij je roept, moet je zeggen, spreek Heere, want u dienaar luistert. Toen ging Samuel weer terug en ging op zijn slaapplaats liggen. Nou, ik zou willen beginnen bij vers 1, waar staat dat het woord van de Heer in die dagen schaars was. Dus de Heere sprak nauwelijks nog tot zijn volk. En er trad nauwelijks nog een profeet op die de naam van de Heere Gods boodschap kan doorgeven. We komen er één tegen aan het eind van hoofdstuk 2, die de val van Eli aan Eli voorspelt. Verder anoniem gebleven profeet, maar dat moet in die dagen echt een uitzondering zijn geweest. Tekenend voor de toestand van Israël is eigenlijk die lamp in het heiligdom die op het moment dat Samuel geroepen wordt op het punt van doven staat. De lamp brandt nog, maar hij is bezig uit te gaan, kun je misschien ook wel zeggen. Zo was het geestelijk gesproken ook met Israël. Het duister was bijna volkomen. Het woord van God, dat zoals je net ook zei, ik werd getroffen door die tekst, is als een lamp voor onze voet. Brandde, scheen bijna niet meer in het donker. Dus het is zo'n absoluut donker dieptepunt dat nu bereikt wordt. Dat wil het nog wat worden, de Heere ook moet ingrijpen. En dat doet hij dan ook. Te midden van de duisternis van de handelwijze van Eli en vooral zijn zonen. Te midden van een Heere die niet meer, te midden van het feit dat de Heere niet meer leek te spreken, is daar die jongen die in de nacht ergens in het heiligdom een tukkie ligt te doen, om het maar even zo te zeggen. Waarschijnlijk in een zijvertrek op een of andere manier. Dicht bij de ark van het verbond. Als God al zou spreken, dan vanaf de ark, zijn troon en woonzetel. En dan die stem van de Heere hoort. En dan eerst totaal niet doorheeft wat er aan de hand is. Wat de Heere bedoelt. Hij heeft niet eens door dat het God is die tot hem spreekt. En dat is ook geen wonder, gezien wat we lezen in vers 7. Nu kende Samuel de Heer nog niet. Dat is vreemd. Want we hebben in het vorige hoofdstuk gelezen dat Samuel toch diende voor het aangezicht van de Heer. Dat klopt, hij kende God al wel. En de dienst aan hem. Hij was al een kind van God. Maar de persoonlijke ontmoeting met de Heer had hij in zijn leven nog niet gehad.
Hij wist eigenlijk wie God was, Ja. van de verhalen. En door die verhalen was hij ook trouw, maar die relatie had hij niet. Die had hij nog niet. En dat is ook wel weer een les voor ons. Hoe nodig is het dat wij de Heer in ons leven persoonlijk leren kennen. Niemand wordt behouden alleen maar op grond van de religieuze opvoeding en trouwe kerkgang. Het is ontzettend nodig dat de Heer zelf ons ontmoet op ons levenspad. En tot zo'n beslissende ontmoeting komt het in het leven van Samuel. Hier. Het wordt niet een dienen op grond van wat, niet meer een dienen op grond van wat anderen hem gezegd en voorgehouden hebben. Maar het wordt een dienen van de Heer omdat hij hem zelf mocht ontmoeten. Wonderlijk dat de Heer zich zo aan mensen bekend maakt. Ja, en wat is het ook dat maakt dat Samuel niet direct doorheeft dat de Heer tot hem spreekt? Dat is omdat hij niemand heeft die hem daar uitleg over geeft. Tuurlijk, waren zijn vader en moeder gelovig, maar het contact met hem was beperkt. 1 keer per jaar kwamen ze langs. Nou, van de zonen van Eli, Hofni en Pinehas, die de dagelijkse dienst in het heiligdom verrichten, had hij ook niet veel te verwachten. Eli is een oude, zwakke, blinde man, als je het even zo mogen zeggen. Ja, maar dan heeft toch op een gegeven moment Eli door, als God voor de derde keer Samuel geroepen heeft, hier is meer aan de hand. Ja. En hoe gebrekkig Eli ook is het dienst als hoge priester. Hij wordt wel een gids voor Samuel, die hem vertelt wie de Heere is. Die hem vertelt dat het God is die tot hem gesproken heeft en die hem dat uitlegt. Ja, wat hij mag antwoorden. Ja. En wat is het nodig dat kinderen, zoals Samuel op dit moment, nou ja, een kind is, een jongere, dat weten we niet precies. Maar wat is het nodig dat we gidsen, dat onze kinderen gidsen hebben die hun vertellen wie de Heer is en wat de dienen van hem inhoudt. En die hen leren luisteren naar de stem van de Heer. Die hen leren luisteren. Die hen leren dat de Heer in het leven van de alle dag tot hen wil spreken. Met hen te maken wil hebben. En die leren dat de stem van de Heer al biddend en bijbellezen te verstaan valt. Kinderen hebben behoefte aan gidsen op godsdienstig gebied. Niet alleen om ze te leren wat de liedjes zijn, het gebedje voor het slapen gaan en de buikvrouw, hoe belangrijk ik die dingen zelf ook vind, vooral weer doorgaan. Maar laat het alsjeblieft daarop gericht zijn, heel die geloofsopvoeding, dat kinderen geleerd mag worden te luisteren naar God, opdat het in hun leven zou mogen komen tot een persoonlijke ontmoeting. Dank u wel. Dus weer even tijd voor een pauze. En we horen zo meteen graag weer verder. Tot zo! Welkom terug bij ons in de uitzending. We hebben nu in het programma 's Ochtends met Jezus hebben we het over eigenlijk dat Samuel geroepen wordt. Dominee Terpstra vertelt ons daar een heleboel over. En ik had eigenlijk wel een vraagje. Want terwijl we dit net lazen, dacht ik eraan dat Samuel eigenlijk ook wel... Ik vond hem eigenlijk wel heel trouw. Hij ging gewoon... Iemand riep hem midden in de nacht en hij ging gewoon 3 keer. Ja, stond hij op, ging hij daar naartoe en was hij dienstbaar, bereid om daarna te luisteren wat diegene tegen hem wilde zeggen. En hij dacht dus dat het Eli was. Ik vond het eigenlijk wel bijzonder dat hij inderdaad niet bleef liggen en zelf al ging antwoorden vanuit de bed. Of, wie spreekt daar? Ja, wie is daar? Ging reageren. Nee, hij stond op, ging er naartoe. Voor mij voelde dat als dat hij heel trouw was. Hij deed het al 3 keer. En dat deze stem hem toch ook wel in verwarring gebracht moet hebben. Wat overkomt mij hier? Wat gebeurt mij dat zomaar out of the blue ik een stem hoor die ergens wel op die van Eli lijkt? Zou hij het zijn? Laat ik het gaan vragen.
wat er gebeurt raakt hem in elk geval, laat hem in elk geval niet los. En gelukkig helpt Eli als gids hem op weg, ik ben daar blij mee. En dan komt het, als de Heere weer geroepen heeft, Samuel, tot een gesprek. Samuel zegt, spreek wat uw dienaar luistert. Dat lezen we in vers 10. En dan kondigt de Heere iets aan dat, niet zo heel goed nieuws is. Hij gaat iets doen in Israël waar iedereen behoorlijk van zal ophoren. Namelijk het einde van het huis van Eli. Hij zal gaan nakomen wat in hoofdstuk 2 al door die anonieme profeet tegen Eli gezegd werd. De Heer is ook heel duidelijk naar Eli toe wat dat betreft. Die zonen zijn wel ontspoord, maar Eli heeft hen niet eens zuur aangekeken, staat in mijn vertaling, der Herziene Statenvertaling. Eli is gewoon veel te weinig consequent geweest in het bestraffen van wat de zonen van hem fout deden. Ze zijn eigenlijk niet eens aan begonnen. De Heere rekent echt af met het huis van Eli. En dan kun je je voorstellen dat die jonge Samuel toch wel behoorlijk zit met wat hij te horen heeft gekregen, wat hij door moet geven. Ja. Hij wordt in feite in deze nacht geroepen tot profeet. Je ziet het bij wel meer profeten, zoals Jesaja, Jeremia, Ezekiel ook. Dat hun profetische bediening begint met een bijzondere ontmoeting met God. Een ontmoeting met God in macht en majesteit. En zoiets zien we ook hier bij Samuel, die in feite ook geroepen wordt tot profeet. En een profeet krijgt niet altijd een prettige boodschap om door te geven en kan er ook onder lijden. Dus je ziet Eli, dan ben ik bij vers 15, de volgende dag alles doen wat hij gewoonlijk ook doet. De deuren van het huis van de Heer doet hij open. Dus die tabernakel daar in Silo moet toch ook al een beetje zijn uitgebreid met bijgebouw op een of andere manier. Het is niet helemaal meer alleen een tent. Hij doet zijn dagelijkse routine. En dan wordt er opnieuw aan Samuel geroepen. En ditmaal wel door Eli. Mijn zoon Samuel. Hij zei, zie hier ben ik. Ik kan niet snel even ergens mijn schuil houden. Ik kan hem niet meer ontwijken. Nou moet ik met mijn boodschap. Met mijn boodschap voor de dag. En daar ziet hij tegenop. En dat heeft Eli ook wel door. Want hij draagt Samuel uitdrukkelijk op. Hou niets achter. En Samuel maakt al die dingen dan bekend die hij in de nacht gehoord heeft. Dat is ook de taak van de dienstknecht van de Heer, van de profeten toen. Van de mensen die nu een profetische bediening hebben. Predikanten, evangelisten, pastores, in wat voor verband dan ook. Ze moeten getrouw de woorden doorgeven die de Heer wil dat doorgegeven worden. Al betekent dat dat ze moeten komen met een confronterende, pijnlijke boodschap die de mensen zeer zal doen. Preken doet soms pijn. Niet alleen bij de spreker, maar ook bij de hoorders. Zijn we bereid tot een confronterende boodschap, ook in een tijd dat het er soms wel een beetje op lijkt alsof we in de kerk zitten om vooral maar bemoedigd te worden en aangesproken en gestimuleerd en een boodschap mee te krijgen waar we weer iets mee kunnen voor de week die voor ons ligt. Er is niks mis met al die dingen. Maar soms moet de Heere ook wel eens het snijmes van zijn wet hanteren en blootleggen wat er fout is in ons leven. En zeker als we de Heer helemaal nog niet kennen en misschien alleen voor het oog een beetje religieus zijn. Ons erbij bepalen dat we nog heel ver bij de Heer vandaan leven en dat het echt nodig is om hem te kennen. En het vraagt van de voorganger lef om getrouw de woorden van de Heer door te geven en helemaal niets achterwege te laten. Zelf vind ik altijd weer bijzonder de reactie van Eli, vers 18. Hij is de Heer, laat hij doen wat goed is in zijn ogen. Ja, dan heb je dus net de ondergang van je huis voor de tweede keer aangezegd gekregen. En dan reageer je eigenlijk een beetje van, met eerbied gesproken, de Heer gaat zijn gang ook maar. In plaats van dat Eli op de knieën gaat en de Heer smeekt om genade, schuldbelijdenis doet, heeft hij een soort van doffe berusting in wat God besloten heeft. Het gaat zoals het gaat. Zou dat misschien zijn omdat hij heel goed weet dat het heel fout was? Hoe het ging? Dat hij weet van maar ergens
voelt niet fijn, maar ik kan er wel achter staan. Ja, maar als hij doorgaat hoe fout het allemaal geweest was, ook zijn eigen aandeel in het ontsporen van de situatie in het heiligdom, de toedoen van zijn zonen, had hij ook zijn schuld kunnen belijden. Ja. En de Heer kunnen zeggen, genade God, genade om mijn gebed, om met Psalm 51 te spreken. En ik noem dit doffe berusting en geen schuldbelijdenis. En dit is eigenlijk de passiviteit van Eli, die eerder ook zag toen hij het liet gebeuren dat zijn zonen hun gang konden gaan. Ja. Hij verandert niet. In elk geval bewonder ik Samuel erom dat hij als kleine snotaap, zeg ik maar even, tegenover die hoogbejaarde hoge priester durft te zeggen wat gezegd moet worden. Hè? Het is beslist niet altijd zo dat alleen hooggeplaatste predikanten of weet ik wat het allemaal bij het rechte eind hebben. Maar dat het soms een kleine gelovige is die je al kan terechtwijzen. Hoe bedoel ik dat? Dat hebben ouders ook wel eens, hoor ik dan, dat ze dan een beetje beschaamd uitkomen met hun eigen kinderen die zo vrijmoedig en vol vertrouwen in het geloof staan, terwijl wij altijd al die vragen hebben, hè, van ja maar hoe zit dit, hoe zit dat? En een kind vertrouwt eenvoudig weg. En zo wordt qua geloof die oude hoge priester terecht gewezen door dat kleine joch. En dat is, wat mij, nu ik het zo lees en op me in laat werken, wel aangrijpt. Je hoeft niet een groot theoloog te zijn, of een hoge positie in de kerk te hebben, als ambtsdrager of wat dan ook, om een groot gelovige te zijn. Het is soms eerder omgekeerd, denk ik wel eens. Ja, dat is misschien wel soms hoe God werkt. Dat Ja. het juist... Ja, wonderlijk, ja. hè? Ja. Lijkt me een goed moment om even met pauze te gaan en zo weer terug te komen. Welkom terug bij deze aflevering van 's Ochtends met Jezus. Nou, meneer Terpstra, ik heb nog een vraag. Ik las namelijk in vers 19 van 1 Samuel 3. Daar staat, Samuel groeide op. Zo staat het in deze vertaling, NBV. Ja, dat suggereert eigenlijk misschien dat toen hij dit allemaal... Ja, toen God tot hem sprak, toen God hem riep, dat hij eigenlijk nog niet opgegroeid was, dus nog een kind was. Onwaarschijnlijk, hè, dat de Heer zelfs een kind wil gebruiken om zijn woord bekend te maken. We zien dat de Heer toch ook wel weer een voorliefde voor kinderen heeft. Psalm 8, de kinderen mogen juist het loflied vertolken dat de tegenstanders van God doet verstommen. Jezus die de kinderen bij zich nodigt, laat de kinderen tot mij komen, verhindert ze niet, want voor zodanig is het koninkrijk van God. Ja. God kan zijn naam ook verheerlijken en groot maken in kinderlevens. En het zijn niet alleen volwassenen die worden bekeerd en tot geloof komen. Heel veel mensen leren de Heer al kennen in hun kinderjaren, omdat de Heer ook dan al wil werken. En de Heer werkt in Samuels leven wel op een heel bijzondere manier. Hij wordt al vroeg in zijn jaren profeet. Vroeg in zijn leven wordt hij profeet en hij vindt ook alom herkenning, van het noorden naar het zuiden, van Dan tot Beersheba. Iedereen erkent dat hij is aangesteld als profeet. De Heer blijft ook in Silo verschijnen. Is je dat ook opgevallen in vers 21? Het blijft niet bij deze ene nachtelijke verschijning, maar het spreken van de Heer gaat maar door. Dat wel dus eigenlijk aan het begin van hoofdstuk 3 dus heel duidelijk werd aangegeven dat het echt niet vaak gebeurde. Het is alsof je zwaar bewolkte lucht hebt. Door het wolkendek, het grauwe wolkendek, een lichtstraaltje valt, waarop uiteindelijk de hemel openbreekt. En de zonnestralen volop neerdalen op de aarde. Dat is wat hier gebeurt. De Heere laat de zon van zijn liefde weer schijnen over zijn volk. En hij komt weer sprekend tot het volk.
Wat een wonder van genade, denk ik dan, dat mensen die niet naar God wilden horen, die het verdiend hadden dat God hen in de steek zou laten, dat God die mensen, zijn eigen volk, toch niet laat vallen. En opnieuw tot hen komt door zijn woord. En zo zie ik het zelf ook als een groot voorrecht dat we dit programma voor jullie mogen opnemen. Het is een teken van de Heer dat Hij nog met ons te maken wil hebben als we naar zijn woord mogen luisteren. Via deze uitzendingen, via de kerkdiensten op zondag, via bijbelstudie door de week of zo vaak als we de Bijbel open doen. De Heer laat nog niet los. En laten we daar ontzettend dankbaar voor zijn dat Hij zo trouw is om elke dag nog tot ons te willen spreken door zijn woord en door de werking van de Heilige Geest van God. Ja. Ja, toen ik het net had over dat Samuel dus inderdaad nog niet opgegroeid was. Ik denk het zal ook voor hem heel... hoe heftig moet dat ook zijn geweest, denk ik, om als kind dan dit mee te maken. Maar tegelijkertijd natuurlijk heel bijzonder. Want Samuel leert hier God echt kennen. Dus zoals eerder nog niet het geval was, stond. Hè? Maar als ik me dan inleef, dan denk ik... Ja, wat een verwarring zal dat dan inderdaad in eerste instantie ook geweest zijn. Zoals, Je zou 100 vragen willen stellen aan Samuel. Joh, hoe heb je dat nou beleefd om als kind op zo'n bijzondere manier op te groeien, op zo'n bijzondere plek. Ja. En zulke bijzondere dingen te mogen meemaken in die ene nacht. Samuel is op een bijzondere manier door de Heer gebruikt. Door middel van één klein jongetje begon de Heer een omkeer te werken in de geschiedenis van zijn volk, een omkeer ten goede. En laten we dat vasthouden, ook als we naar de toestand van kerk en geloof in Nederland en West-Europa kijken. Het lijkt er niet naar, het lijkt nergens naar, zou je bijna willen zeggen, zo klein en verdeeld. Maar de Heer kan door middel van enkele mensen, en misschien zelfs wel door middel van enkele figuur, evenals in de 16e eeuw en in de dagen van Samuel, een keer ten goede brengen. En laten we daarom bidden of de Heer tot ons wil blijven spreken, ook in het Nederland en West-Europa van 2018. Nou, dat lijkt me een mooi gebed, inderdaad, een goed gebed. Dank u wel voor de komst. Dank u wel voor de uitleg over 1 Samuel 3. Dank u wel ook voor het kijken. Fijn dat u dat deed. Mocht u willen reageren, dan kan dat. Dan kan dat op verschillende manieren die u onder in beeld zult zien. En we hopen natuurlijk dat u ook volgende keer weer kijkt. Op zondagochtend naar het programma 's Ochtends met Jezus. Tot ziens.